Nou. Ja, maar kijk opa, deze schoenen, hier staat iets. Druk doen met de pakking. Ja, dat is van Wazari, niet meer. Hij heeft zijn vingerspijn gedaan, die jongen. Is dat toevallig dat ze zo niet sneller Ja, moet eigenlijk die linkse hand zeg maar, onder naar de mouw verplaatsen. Zeg maar. De voorkant van de mouw. Ja, zijn elleboog. Meer controle zeg maar, over die onderarm. Zeg maar. Aha. Ga je even gedaan en wat? Ja, ik maak het filmpje even af. Zie je zo. Ja.